François, welkom. In dit interview gaan we even terugblikken op jouw eerste periode als hoofdtrainer en natuurlijk vooruitblikken naar de rest van het seizoen, wat hopelijk nog wel uitgespeeld gaat worden. Allereerst eventjes vooruitblikken. Natuurlijk, het ligt nu stil, het hele voetbal, maar hoe ga jij je selectie voorbereiden op een mogelijke hervatting van de competitie en is dat wel mogelijk, want misschien geen oefenwedstrijden of hoe zie je dat voor je? Ja, dat is een hele lastige. Daar zijn we nu druk mee bezig. Om te kijken hoe we toch de beste voorbereiding kunnen krijgen op de tweede seizoenshelft. Ook al weten we nog niet wanneer die gaat beginnen. We zijn aan het kijken of we hier vlak over de grens kunnen trainen, eventueel in Duitsland. Hè, waar je wat minder regeltjes hebt om te trainen. Waarin je ook in de avonduren kan trainen. We zijn aan het kijken wat de alternatieven zijn als dat niet lukt. Hè, kunnen we hier in de weekenden dingen doen? Kunnen we wellicht overdag wat dingen doen? Want we moeten voor 5 uur trainen. Het is weliswaar weer in tweetallen, dus heel veel dingen waar we rekening mee moeten houden en waar we gaan kijken naar een creatieve oplossing. En waar we ook hopen dat de spelers daarin meedenken en de rest van de staf. En ja, het zal in deze fase eventjes passen naar mee te zijn, met het doel om weer goed uit deze voetballoze periode te komen. Ja, want de eerste wedstrijd die nu gepland staat is 5 februari thuis tegen Quick Boys. Zie je die doorgaan? Nee, die zie ik niet doorgaan. Nee, kijk, wij hebben natuurlijk nog een paar weken doorgetraind in verband met de bekerwedstrijd tegen Heerenveen. Heel veel clubs hebben al tijden niet meer getraind. Dus ik verwacht dat clubs wel aangeven dat ze minimaal een weekje of 4 nodig hebben qua voorbereiding. Zoals je weet, hè, kunnen we 3, 4 januari nog niet normaal optimaal beginnen met training en met het spelen van wedstrijden. Dus ik denk dat dat niet haalbaar is. Maar goed, dat blijft afwachten wat de nieuwe maatregelen gaan zijn. Ja, inderdaad. Je haalde even aan, de Treffers heeft door kunnen trainen. Dat heeft natuurlijk te maken met de bekerwedstrijd tegen Heerenveen. Even leuk om daar even op terug te kijken, want dat was natuurlijk een mooie ervaring, denk ik. Hoe kijk je daar op terug? Trots, toch 2-0 verloren maar? Ja, als je kijkt naar die wedstrijd wel. Hè. Kijk, we hebben eigenlijk vanaf het eerste moment dat we wisten dat wij mochten doortrainen en de competitie stil werd gelegd, hebben we ons kunnen focussen op de wedstrijd tegen Heerenveen. Daar hebben we ook heel veel aandacht aan besteed. En we hebben constant wel gezegd, het is geen schoolreisje, we gaan daarheen om onze huid zo duur mogelijk te verkopen. En ik denk dat we dat wel gedaan hebben en zo'n voorbereiding op Heerenveen is natuurlijk wel heel mooi, want we hadden ons echt volledig kunnen focussen op die wedstrijd. Nog even na dat moment, toen de competitie in de tweede divisie werd stilgelegd, maar de Treffers die kregen wel ontheffing vanwege de bekerwedstrijd tegen Heerenveen. Hoe zag van dat moment de voorbereiding op de wedstrijd tegen Heerenveen eruit? Ja, dat is op zich wel een mooi verhaal. Op het moment dat wij te horen kregen dat wij mochten doortrainen en de competitie stil kwam te liggen, toen konden we ons natuurlijk helemaal focussen op Heerenveen. Nou, wat ik als eerste heb gedaan is eigenlijk de spelersraad even bijeengeroepen, omdat ik wel een plan had om Heerenveen te bestrijden. Kijk, je weet dat je vaak, of het algemeen, heel veel moet gaan verdedigen. Dus we zijn wat anders gaan spelen. Ook overleg met de spelersgroep, of die daarachter stonden. Nou, die stonden erachter. Dus we hebben met 5 verdedigers gespeeld. Nou, dat hebben we dus in al die weken wel mooi kunnen trainen. Heel veel aandacht aan besteed op de trainingen, wat ik net al zei, in de manier van trainen, het verdedigen vooral benoemd. Omdat ja, de kans natuurlijk groot is dat je tegen Heerenveen veel in het verdedigen komt. En het counteren hebben we heel veel getraind. Uiteindelijk ben je ook afhankelijk van de spelers die beschikbaar zijn. En uiteindelijk hebben we ook nog een aantal oefenwedstrijden gespeeld tegen Geemand en Den Bosch. En dat maakt het lastig, want die hebben natuurlijk niet de kwaliteit van Heerenveen. Dus we hebben ook tegen Geemand en tegen Den Bosch gezegd van nou laat hun maar aan de bal. Hè. Probeer maar een beetje tegen je natuur in alleen maar op eigen helft te verdedigen. En dat is natuurlijk moeilijk omdat je eigenlijk de betere ploeg bent. Maar goed, alles stond daarin in het teken van Heerenveen. Dus dat hebben we echt tot in de treuren getraind en ook geoefend in de oefenwedstrijden. En ik moet zeggen, dat kwam echt wel heel goed eruit in de wedstrijd tegen Heerenveen. We hebben goed verdedigd, heel lang, 70 minuten lang. Uiteindelijk ook een beetje een discutabele goal. Ik wil niet zeggen dat het onverdiend was, maar dan zie je ook dat die verdere trainingsarbeid ook wel wat oplevert. Ja, en uiteindelijk kan je dat ook meenemen naar de rest van het seizoen. Stel dat je op deze manier wil gaan spelen in een andere wedstrijd, is dat altijd al een keer getraind en weten de jongens ervan. Dus je bent op verschillende manieren nu heel erg dynamisch ook in de manier van spelen. Dus het heeft denk ik alleen maar voordelen opgeleverd. Ja, François, we hebben even teruggeblikt op Heerenveen. Dan gaan we nog even iets verder terug in de tijd. Want je bent nu om en nabij 2 maanden hoofdtrainer van de Treffers. Voorheen met Jan de Jonge, jij verdeelde de dagen natuurlijk ook, maar nu ben jij eigenlijk de baas op het trainingsveld. Hoe is nu de gang van zaken op het trainingsveld? Zijn er trainingsvormen veranderd, bijgekomen, doe je dingen anders?
Ja, Jan en ik zijn wat dat betreft twee verschillende personen. Ik denk over op een verschillende manier over voetbal. Dus de trainingsvormen zijn anders. Ik denk dat de trainingen aan zich anders zijn. De manier van spelen hebben we niet zozeer veranderd. Daar zijn we eigenlijk zelden mee doorgegaan, omdat dat eigenlijk in de competitie al prima liep. Natuurlijk hebben we wel in de wedstrijd tegen Heerenveen wat andere dingen gedaan. En hadden ook tijd voor om dat te trainen. Maar goed, ik ben een ander persoon dan Jan. Dus de trainingsvormen en de manier van trainen, die is wel anders. Maar goed, daar hebben de spelers wat dat betreft geen last van. Dan kan je daar misschien een concreet voorbeeld van geven wat er anders is? Ik ben denk ik iets meer bezig met de manier van spelen, de speelwijze. Dus alle oefeningen zijn eigenlijk gebaseerd op de manier waarop we spelen. En ik probeer bijvoorbeeld ook een positiespel te doen, niet te algemeen, maar vaak zit daar ook echt een richting in en dat we een kant op spelen. Vaak probeer ik dat ook te doen vanuit positie. Dus dat is even een klein voorbeeld van de dingen die ik anders doe. Dan nog even tot slot, François. We staan hier natuurlijk in een lege kantine, een leeg verlaten kil sportpark. Het is natuurlijk te hopen dat er snel betere tijden komen en we weer snel het publiek hier kunnen begroeten. Ja, zeker. Kijk, dat is met alles. Hè. Iedereen, de mensen willen graag onder de mensen zijn. Dat wordt een beetje, dat wordt nu tegengehouden door de overheid. Nee, ook, kijk, voetbal speel je ook voor de supporters. Dus wij willen ook graag weer lekker voetballen en lekker dat de mensen langs de lijn staan en dat de kantine weer vol is. En dat doe je er uiteindelijk voor. Kijk, zo'n wedstrijd Heerenveen, hè, waar we het net over hadden. Dat is natuurlijk hartstikke mooi voor die jongens. Maar het zou nog mooier zijn als daar een goed gevuld stadion is. Uiteindelijk speel je voor de supporters. En dat is uiteindelijk wel een gemis, inderdaad. En als je het over supporters hebt, dan wil ik even gebruik maken van de gelegenheid om iedereen, alle supporters, maar spelers, staf, personeel, kantinepersoneel, eigenlijk iedereen, bestuur, vergeet mensen, alle stakeholders. Een gelukkig 2022 toe te wensen. Vooral veel gezondheid en hopelijk dat we elkaar snel weer zien of langs de lijn of in de kantine. Want uiteindelijk draait het wel allemaal om de mensen waar je het voor doet en waar je voetbal voor speelt. Dus namens mij en ik spreek denk ook namens de hele spelersgroep wens ik iedereen een vooral heel gezond 2022.